En dit papier had ik boven mijn bureau hangen. En zo ben ik begonnen met schrijven. De belangrijkste personen zet ik allemaal zo bij elkaar. En ook vertel ik iets over het, zeg maar, de eigenschappen, het karakter van die persoon. Wat doen jullie eigenlijk vandaag? Nou, we gaan met z'n allen een hoofdstuk schrijven voor een nieuw boek. En hebben jullie al ideeën van wat er gaat gebeuren? Ja, over een enge directeur met geheimen en dat hij rookt. Hoe vaak lezen jullie eigenlijk? Iedere dag wel, 2 keer. Ik heb zelf ook al een stukje van een boek geschreven. Het project is een initiatief van de stichting Lezen en Schrijven van prinses Laurentien. 12 basisscholen uit de Friese Alvesteden die schreeuwen de komende maanden mooi om het verhaal van de Alvesteden-rieder Auke. Dat binnenboeken schreeuwen vriends uitkeersen is geen tafel. Hij is goed bekend bij de band en had ook een persoonlijke binding met het onderwerp. Ik heb natuurlijk zelf een probleem, of nog steeds wel een beetje, dat ik een vorm van dyslexie heb. En ik weet wat voor een belemmering dat kan zijn. Ik heb daar vroeger op de lagere school heel veel last van gehad, omdat het niet onderkend werd. Dat was 1. En 2, kreeg je de mededeling dat je dom was. Want je maakte te veel taalfouten. En je was slecht in taal. Terwijl er natuurlijk een verschil is tussen spelling en een verhaal bedenken. In Nederland hebben we een miljoen mensen moeite met lezen of schreeuwen. Dat is haast 13% van de bevolking. In Friesland luidt het getal zelfs nog hoger. Het is net duidelijk waar terug dat krek komt. Naast het basisscholenproject werd ik op orenwijze bezocht het getal nu onderen te krijgen. We zijn nou ook in Friesland bezig om een bondgenootschap op te richten. Met heel veel partijen die te maken krijgen met laaggeletterden. Zoals bijvoorbeeld een huisarts, zoals iemand die bij de GGD werkt, iemand die bij het ROC lesgeeft. En als we nou zorgen dat al die partijen beter samenwerken, dat veel meer mensen laaggeletterden gaan herkennen en door gaan sturen naar een cursus, dan gaan we echt stappen maken. Het boek van Auke moet in september klaar wezen. Dan moet ik het keerwerkingsverbonden wezen.